Albert Adria en Geert de Mangeleer die hebben alles gewikt en gewogen. En zij hebben een duo gekozen dat van hen het eerste ticket voor de finale krijgt. De 2 andere duo's die zijn genomineerd. En uiteindelijk zal de kijker beslissen wie het tweede finale ticket krijgt. Goedenavond allemaal. Albert en ik hebben besloten om het volgende restaurant rechtstreeks naar de finale te sturen. Maar ik laat het woord aan Albert daarvoor. Il était pas facile, il était pas facile, mais on a passé une très belle journée. Mais malheureusement, il faut décider un restaurant. Et après une difficile délibération, on a décidé que le restaurant qui va à la finale, c'est... S'il vous plaît. Stroopbolen. Bekijk nu onze volledige aflevering online en ontdek nog meer programma's. VTM, je beleeft het hier. Hier Hier en hier.